Goedemiddag. Officieel begint die live om 4:30. Maar ik heb gewoon gemeend om een beetje gewoon voorafgaand aan die live. Gewoon voor de even bezige arke, want op Chipoko voor comita punt. Pemo Bigger Redman Faya, welkom Damien Duram. Bij Moeja Kindiwata, ik zie Glenn Lynch, Saipsa. Alles goed toch? Ik ga jullie wel voorbereiden. Het wordt geen makkelijke live. Het wordt een pittige live. Maar dat wil niet zeggen dat taki ook in een live. No one dat taki no kosi. Next voor de sanatina verwacht. Maar oude wa live tak temik badalek na een live disi. Dat heb ik opnieuw vijandig gemaakt. Niet omdat ik ruzie heb gezocht, maar omdat ik de waarheid heb gesproken. Temi bananga live, boom voorus maar ook to sa debij en zo hier in baka otak. Oh, dus al die tijd heeft dat zich afgespeeld. Temi bananga live, dat bepaalde mananga sa, weshimi aladei of weshimi taki of mi de gewoon boom. Tok, aan het tak mi behoorde na ati, maar motak bepaalde sa ni pedoyere, dat ma Pique zijn, nooit itegi mi of mensen, deze live is een live. En ik wil bij het begin beginnen. Omdat alleen zo u eigenlijk mijn strijd zal snappen. Ja toch, Saip Sagasa? Alleen als ik bij het begin, gaan jullie mijn strijd snappen en snappen waarop dat ik op glad ijs voortbeweeg tegenwoordig nu. Snap je toch? Woshi, Sameki, Tidenade, Agesleki. Mitro een soort schietschijf geschoten, heer deze schoten, Sibano politie, Sibano met de politie, Sibano dit, Sibano dat, politie gebeld, daar aangehouden, dan dit. Voorheen, sinds middag gaat de grond tapo. Nooit ete mi a probleem nanga schoten, nooit mi nanga schoten ko intact taki, nooit mi nanga schoten ko in jongen. Mensen naar politiek pot met tiden na day in een soort sandis dans, politiepost in, politiepost uit, cellenhuis in, cellenhuis uit. Brief me met taking, wins baka omeyari. De man sa saptaki de werken mee. Tak ooit me doro in straf osso, of dori wa hok, of de man kon hoor me, of kon tik me. Alla de man sa werken mee, jullie gaan boeten. Want ik ben 100% zeker. De politie weet het. Openbaar ministerie, jullie weten het ook. Pique, jullie allemaal weten het ook. Ik ben nog nooit met de politie in aanraking gekomen hoor. Sinds school, sinds mijn moei, sinds mijn koop tegen a politiek zijn vernietigd kon ik in aanraking naar school toe mensen. Is dat toch? Ja toch Nevo? Murville? Toch? Dus na jaso upot mi. Op den duur heeft mipching sa apkane voor of 5 jaar. Alla jure mijn vaders naam in verband gebracht met de politie. Met de justitie. Met dit. Sami het doe verkeerd. Wel, tide. We begin na Beijing. Vandaag ga ik jullie precies uitleggen hoe het komt dat ik zo vaak met de politie in aanmerking kom nu. In aanraking kom. Ik ga jullie uitleggen waar het is begonnen. En voordat het ermee start. Wat draai op Pokubaka. Kom je begin tegen taki als koutu sandisi no begin naar regering Chandrika Pasat Santoki Ronnie Brunswijk. Als koutu sandisi begin na het tweede termijn voor regering Bouterse Adin. Hoe alles in elkaar zit. Hoe alles zo ver is gekomen. En waarom tot de dag van vandaag men mij nog niet kan snappen. Waarom tot de dag van vandaag men nog steeds niet weet welke kant ik op wil gaan. Heb ik ook aan een groot deel, vooral het begin. Want bonvoersma is chileki na lop minelop NDP milop bouta. Dus vakang in lop NDP milop bouta. Tante Yeti alles goed. We dat we saptide. Fuseinde mi tenanga deftide tenanga no. Mi atifaya go met NDP. Niet vanwege hun beleid alleen.
Maar vanwege zijn in het verleden zijn nooit de man trekken recht. Tenangano, u gaat de naam van Cliff Limburg horen. U gaat de naam van Marcel Oosburg horen. Toch? U gaat de naam van Kenneth Sloten horen. Toch? U gaat de aantal namen horen. Met wie ik vandaag aan de dag wel door dezelfde deur kan. Vandaag aan de dag ga ik door dezelfde deur met Marcel Oosburg. Vandaag aan de dag kan ik gewoon een tory zitten babbelen met Cliff Limburg. Toch? Met al die mensen. Maar de waarheid maakt je vrij. Zolang je met de waarheid zit en je doet alsof, dan vind ik je een hypocriet. Want ik wil ergens naartoe en ik weet dat ik daar niet kan aankomen zonder ondersteuning van Surinamers als mezelf. Coroni, alles goed? Melinda, alles goed toch? No, maar wie heeft dat Melinda Sayer, Sarah? Maar ja, familie blijft familie. Toch, dus, mi want Charu go terug. In de tijd, kom ik het idee, want ik mag jullie ook gelijk vertellen. Ze zijn bezig een dossier in elkaar te zetten. Tegen mij. Mina matak na lea tru. Mika tak na soso lei, want dit is van verkeersboete mina abi. Toch? Maar die mannen zijn bezig, omdat de man val me aan. Ik zeg aanvallen, omdat die saptak mina tegenstander. De meisje lijkt tegenstander. Terwijl ik niet alleen tegenstander ben van deze regering. Ik was ook tegenstander van de vorige regering de laatste 3 jaar. Maar men wil doen alsof ze me voor het eerst zien. Of alsof ze me voor het eerst horen. Terwijl ik dezezelfde Chandrika Pasat Santoki, zei Saherbi, dezezelfde Chandrika Pasat Santoki na mandisi, kon scherp me Chinso bij. Bij me kon begrijp Chinso eigenlijk. Sana democratie, sa politieke hou in. Dus na maasref juk me gopoti. Dat tide na dei. Dat me mia sapaveng, we tide. Me Sibrano Pique. Asteng geboren in onverwacht Bosse Kondre, a koronboy, tide, fayetakeng. Wanneer jari, mi vier lekti mi ati. En a lekti sa mo lekti mi ati, mi be lekte wan tromba, maar mi be lekte na wan fasi sakande no be fiti, omdat mi be kosto taki, mi be liba emoties go no. Tide mo lekti mi ati, so fuja in mi mind, mi kan de free. En suma wan de bungo doro nangami, e de bungo doro nangami, suma no wan de bu nangami moro bakate mi de tak do warek, de naf de bu nangami moro, ma mika begin tegi tak sanam chotak ja. Kondrep chotak ja. Wo tak de waarheid, en je op zo'n principe migo in de fout, en dat schrijft mo taki. Sabi toch, want san fout, iemand corrigeer, maar san no fout, iemand corrigeer. Dus mensen, bereid u zich voor op deze live. Ik wil ook uitnodigen de vicepresident, zijn excellentie alias Koutere. Ik wil uitnodigen die van minister als justitie en politie, Kenneth Amoxie. Die mag geen live toe. De president, zijn excellentie, wil we ook uitnodigen in deze live. Directeur Ramlal van DNV, u bent ook uitgenodigd. Perkash, leiding. Protocol Veiligheid, president van de Republiek. Ook uitgenodigd. Overste Melvin Linsgeer, u bent ook uitgenodigd. Desiree Delano Bouterse, u bent ook uitgenodigd. Cliff Limburg, u bent uitgenodigd. Marcel Oosburg, u bent uitgenodigd. Mijn gewaardeerde, gerespecteerde Biggie Brada, Kenneth Sloten, u bent ook uitgenodigd. Jullie allemaal zijn uitgenodigd. Wie zich daarbij betrokken voelt. Omdat die idee, minesa voor you ego om, naar haat, naar wrok, misschien, maar min heb energie en min heb ruimte in mi atigi de sandati. Waardoor, zolang mi shita kwa sande, tap mi atisa okweki wrok, en mi sap takasanat no man chogo no man say damo lekti mi ati. We tide dat mi feel lekti mi ati. Fos mi lekti mi ati damo draai wan pispoko guja baka. En dan fos mogo doro nanga life. Omdat a prespo doro tide nanga kondre disi. Ano wan presi say sa Bob Dylan. Ano wan presi pe mino bete igwa fesi tak na jawe kong.
Tidena dei ala sei meyeres mei dictatuur. No pas u kon jera woord, no pas u sap gebruikt dat woord. Mi betego nu. Wie slaapt in de democratie, wordt wakker in de dictatuur. Dat me denki, wijlen, mi bigi padapena Holland, Ricardo de Sousa. Baka alla liste Ricardo de Sousa, wijlen, tid anada tide moradei. Taman bata kanga me temi Pique. Herhala san saya tak jaso wa missi tak eikong maar des mannen begrijp je tidena dei Ricardo de Sousa. Mogen zijn ziel en vrede rusten. Wie slaapt in de democratie wordt wakker in de dictatuur. En mi betegu ook tutaki dat tobo door a dictatuur. Dat liep tak ibe schrijf op, maar je me op ook omdat ik wil praten. Ik moet kunnen praten. Ik vind dat ik het recht heb om te praten. Toch? En alleen dat maakt mij vrij. Maar if you know je me, tak op zijn minst, mi mag tak godoro. Dan ga ik het jullie wel kwalijk nemen. En het is ook gebleken. Jullie hebben me gewoon die ondersteuning niet gegeven. Dat ik vandaag aan de dag nog vrij kan praten en jullie nog wakker kan houden. Ik kan nu elke live van mij nu is een risico live. Elke live van mij dat ik moet draaien lukulonto na dim da bose kondre meki shimne draaien lukulonto omdat me sap tap sot kondre mide en me sap taka feti di me feti na wan kring feti dus mide zeker taki de wandi de ja so tapa doti disi a doti disi bose kondre doti so fudi de sap taka feti sa me feti na wan feti sa me fetanga leti mek ma bribin de wandi da kring ala de boom konfo fa doti ja ala de wandi dede gwa fesie. Ma bribi deng de mataka modo tranga ubiana bribi. En mi aba bribi tak so langa me fetu an feti na let fasi en mi kar kondre neng da kondre knapambaka da kondre sa kraka mi tem sa feta feti. Ja, want ano gi misref me fet gi wi. Te sanego bunga kondre sanego bunga panasi sanego bungi piking sanego bungi bere da sansa tambong. Tok dus mi te simit deja. Offici mi da koroni da tuan takina lala. No toene vrede. Toch? Dus me gitang heeft dat hij. Maar ik mis het zeer feti die sego. Daarom ik met hij go. Ugim 2 minuten. Kom ik kom bij. Dat temi kom bij. Dat wo gitori. Wo lek toe ati. If je dena live, je wan contact wan tori, je sap wan sani mag schrijven. If me tak wan san dino true, je mag pote konja. Kan de dadelijk je op een vraag, je wan stel, je kan stelling. Maar we zijn bezig met Suriname. En het moment we verbetering of verandering willen voor Suriname, zei psa ietsje ken zijn huis, dat want aki alla sile u ap van oudu, mi ap you van oudu, you ap mi van oudu. Maar if uno lus bepaalde sani, dan sondoro uno ma oppo. Abif lus bepaalde sani. No so boom voor doro de so no ma oppo. Warka poko disi da bagara tiwe tak dori na la. Me apo andring. Apoko disi. Voor mij blijft het een top van een lied. Ja, maar het heeft een politiek tintje, dat moet ik wel eerlijk aan toegeven. Apoko disi gogos don. Maar abos kopetang. En we zullen ermee verder gaan. Mevrouw Govaert, alles goed? Mevrouw Gambir? Jij wil een ding voor broer. Je reka bakasi dadelijk. Je dat nasi? Of na tide we pre? Asje, hoe gaat het? Faf alasma, faf mama. Faf miskatje inke, faf alasma. Alles cool toch? Oké. Zoals ik dan net al heb aangegeven. Het wordt een open live. Ik ga vrij praten. Ik weet. Ik ben er 1000% zeker van. Dat alleen de waarheid ons kan vrijmaken. En daarom hou ik vast aan de waarheid. Ja toch, chef van Maas? Toch, daarom hou ik vast aan de waarheid. Reden waarom? Die leugens hebben me nergens naartoe gebracht. Die bedrog zal me nergens naartoe brengen. Toch, valse beschuldigingen, daar bereik je niks mee. Toch, dus brief me, if na mi legi, you legi, noem maar kon. A enige sansa kan chakenki kon, of verandering, of vooruit kan geven. Na, de waarheid. Klaas Bruisman, Saipsa, Boogie. Oké, dus tide mi firif gatori gewoon lek fatori musgi. Mooi, messi Ori, Saipsa Ori, Westerlo, Roystrana, Kotok Ami.
Kogatori vrij. Kijk, vandaag aan de dag weten we sowieso dat we al in de dictatuur zitten. Het is een soort van soft case. Weet je, is een soft, rustige fase van dictatuur, maar we zitten er al in. Ik heb constant lopen schrijven van, hey mensen, wie slaapt in de democratie, wordt wakker in de dictatuur, mensen, wie slaapt in de democratie, misschien hoef ik aan een versje, maar ik was niet het juist geplaatst om dat soort boodschappen over te brengen. Want men had zoiets van, wie is Brano, zo. Eerlijk gezegd, ik kan een groot aantal Surinamers, vooral die in het buitenland wonen en niet echt vaak naar Suriname afreizen, of niet echt banden onderhouden met Surinamers, maar alleen de media volgen. Ik kan een grote groep Surinamers wel begrijpen. Luister goed. Ik kan ze wel begrijpen waarom ze me met een bepaalde bril aankijken. Ik kan een groep Surinamers ook begrijpen. Die groep zegt van, suma Pique, no, Pique, wakabaka de malek Pique, de malek Pique, na dis de luku, moni de luku. Dat ik begrijp die mensen ook. Toch? Omdat normaal, in een normaal politiekvoering in Suriname, is dat de modus operandi. Activisten worden omgekocht, vakbondsleiders worden omgekocht, actievoerders worden omgekocht. Dat is de normale operandi. En in het verleden zijn er verhalen in het leven geroepen die jou zo'n beeld van mij moesten geven. Dus je hebt ze nooit losgelaten, waardoor je nog steeds zo'n beeld van me houdt. Maar je luistert wel naar me. Maar dat blijft in je hoofd. Oh ja, is die Sibrano van die 50 hectare van Bouters? Is die Sibrano van een $50.000 aan VAP bewangen voor een scenario tijdens Bouters? Sani? Snap je toch? We gaan over dat laatste dingen praten vandaag. Het is die Sibrano sa Bouta bij een fitsgang. Minusap oting. Je hebt ook een PA-fits dat de een soort kleurning. Het is die Sibrano die ze bakadoro betalen. Is die Sibrano sa Bouta bij Chengo broken baka na broko baka. Mensen. Alassani. Op een oorsprong. A feit dat boom voorsma. En u mag die live delen. Als u wil mag u Cliff Limburg erbij teggen. U mag Marcel Oosburg erbij teggen. Want if mijn leden moest man takkie toch. Alle de maat die mag tek kon. Cliff Limburg de Moende Tamaraman da live. Ama abeng programma. If me Yoko Outegunu. Marcel Oosburg is ook bijna elke dag live. If me le Outegunu. Kara alle de man dat kon na live today. Dan me Outegu. Zijn de meki. Mitenanga Dave today. Me libanga wan soort atibrong. Go met bepaalde structuren voor NDP. Tide me viel lekte me ati. Want familie zo alas masabitaka enigste lidmaatschapkaart dat ze ooit mee bij Abi Imilibi was een NPS lidmaatschapkaart. Ik heb van geen enkele partij een lidmaatschapkaart. Dus ik ben nooit echt NDP'er geweest. Maar ik heb wel op de NDP gestemd in het district Para. Lijst nummer 8 denk ik, Patrick Kensenhuis. Dus een band dat de enigste band voor mij naar NDP. Maar NDP kweken mijn mannen geboren getogen. Mijn mannen echte diehard sympathisant voor NDP. Propagandist jij naar district Para. Gogo actie nada yo jere. Tak mijn mannen diehard NDP. Oké. Maar na dankzij en sem NDP dat die. Sa je ina minom yoku welere. NDP. Aten voor NDP na abob die de best doen samen. Dat via minister Amafo. Abe ondersteun me ma. Dat minom yoku. Abe de abob. NDP-regering, dat hebben ondersteund me, maar dus lekwan bedankt, want de saptaka rokotranga. Donc dat minom yoko, minister Amafo, Alice Amafo was het toen de tijd. Voor mij, voor sabete kamoni. Maar goed, mina trobi, doe boensa niet mee, doe versanto. Maar goed, het is dankzij de NDP dat ik vandaag aan de dag met de etiket rondloop. En dat me veel likt dit idee, fos ukodoro na apis funo. Luko, tijdens regering Bouterse hebben we eerste 5 jaar topjaren gehad. Regering Bouterse Amerali. Nou, ook dat tensa met tegen zei bij je moeder dat en dat die. Maar baka dat die 2017 de regering Asambe begin go berg afwaarts. Ik no ben mooi, aan het tak no ben mooi aan politiek. Maar ik wilde bijna niks weten van de politiek, omdat sinds mijn grokong
Dus mij tegen de politiek is vies. Bemoei niet met de politiek, want if in een roko, in een nyang. Dus na somi bekweki, waardoor misrevi. Mine bespang echt nanga. Ja, doe aan toe vers aan toe. Mine bespang echt nanga politiek sarema boan doen. Misap tak me bij de kapper, mina kapper. Ik ben voetballer, dus me ben focus aan if me. Maar dat, one tijdje bij DP. Ik bleef niet in Suriname. Iedereen weet dat vanaf 1998, niet iedereen weet het. Maar ik ben voetballer geweest en geen gewoon Surinaams voetballer. Nee, international. Mi pre Brasion, Aruba, zaterdagse competitie in Nederland. Mi pre Frans-Guyana. Snap je toch, mi pre internationale competities. En attend dat die. Vanaf 98 dam da Frans zei dan zo kom ik kasranang me kon december lek van week me po Holland kon juli december de tendat dan me kasranang ta even tot 3 weken me kwebaka zo abede gimi vanaf 1998 maar da 2013-14 dan be prebal na Aruba da Robin Hood a team san kwekimi vanaf jeugding Robin Hood a team sa kweki mi be de in mama probleem attendati de van de meneer Van Dijk not de ti de moro ama be de voorzitter te voor Robin Hood attendati da me volg da met ak Robin Hood tot degradeer me afas van Robin Hood te preja so na de mo op isabi da maar da pisa da miwel e draai na Aruba a pisa da met na Deportivo Nacional na Aruba en me draai ala Aruban sana Aruban sa de tapa eiland sapta ka tendat dan na Suri beneden Suri boven Suri naast Suri e guy taunga pas Deportivo Nacional. Toch? Da attendati da fosmi ibe abi klait na harfitol. Want de mabe tegi mi tak yuna anyu harfitol ere. Isa bitogi ede bigip chiso wati ere saf demandati. Da Robin Hood doe een beroep op me via a voorzitter Van Dijk, Ludwig Van Dijk, Weilen. If me wan kon pre wan jari in Sranang baka. Dan tak Suriname is thuis. Dus zijn de mino kom baka oso kolo wayari isabi tok mo kolong binut na mi team isabi tok ma same sabi meneer Van Dijk mina op verblijf dape dus mo draaien gaan man tok met hem mina verblijf dape mi wan mi vervoer mi wan money dus alles aan mi pot gama sami wani dan me kona Robin Hood zo gezegd zo gedaan ama yuru oso gono bekis mi yuru wagi money mi bekis mi nyamoni isabi tok alles aan mi bekisi voor meneer Van Ludwig Van Dijk. Dan bigge pregi Robin Hood. En toen de tijd... Oké, ja. En toen de tijd was ik een waardige aankoop. Waardige aankoop. Reden waarom? Sinds mi kasra nambaka ko pregi Robin Hood heb ik bij elke wedstrijd een doelpunt gescoord. Elke wedstrijd was ik productief. Alla premilai. Vanaf de eerste pre, me mitanga want to manda pe de man Drenthe, de mate ko aksmitak foka para. Mire o Aruba spits da udu. De bade septaka Aruba spits de beitaki. Isabi toch? Maar alla premilai, gibinu attendati. Toch? Oké, het was een leuke tijd. Maar saptaki attendat mi kon pas bakana Sranang, mi ne bete fura Sranang. Da bepaalde zijn gemakkelijk gimi, want meneer Van Dijk doet alles. Isabi toch met kotiwiri, met rond na alles aan gewoon. Maar dat baka binut, deze aptaki toch binut bekop. Dan abragwa transi, oké transi minuta echt zo lang. Gua voor transi dan gua Paraguay. Mitak isa rike samo tapu ere, want dat en dat mi bede bezig ba, mi bede echt bezig ke feitanga arekeren bouter sa sani. Maar sa bon forsmano sabi, a eerste day di mi equastrati. Arki bon. A eerste day sa mi equastrati bede nga maishaneus. Jurgen Enteng is abatena tete toch die spits uit Aruba. Toch? Da a eerste day sa mi equastrati echte. Bende, oh ja, if je sap zusje, dan jelle pengel. Die mag taggen ko in a live ook toe. Want sap va dat dit ook even true out takken van de trouw takken. Da mi bedena oso na mi mati mi swagri atene tama bede mi swagri ete Dennis Esayas im karneng want teino karneng dat is mano kan go verifier atori da mi bedena Cupido na oso sei na Dennis Esayas dape da ibrika tene na binu temo pogwa transi drai da mga denkas dong da we takatori apesa da denka na lanti kon kruis paki da we taki da me lega ma uit tak boy akondre kopion. Isabi toch do bige tak over a kondre. Isabi toch tak over a kondre. Maar da
No asma ooit mino beshi. Betek een telefoon ko live ko bespreekbare regering. Ik had het nog nooit gezien in Suriname. Tot zover ik weet ben ik de eerste Surinaamse burger die een telefoon heeft gepakt en gewoon in een live uitzending zijn kritiek heeft geuit richting het beleid. Ik ben de eerste Surinamer. Wie is na misref mustaking? Als u een ander kent, dan potengim ja. Ja toch, spits uit Aruba. Mek de maar voor balate stellen per wat. Dat spits uit Aruba. Sluiten aan noden naar de veteran of para All-Star. Dat want taki. Mek de maar voor balate dape. Vous êtes bien prêt? D'accord? Parce qu'on va arriver là-bas et on va dégager tout le monde. Ok? Dus balate. Vous êtes prêt? D'accord, on arrive. Para All-Star arrive bientôt. Toch? Da. Mi go live. Dan mi lever mi kritiek, mi uit mi kritiek gomit a beleid. Het was 4 april 2017. 4 april 2017, ik kan me nog heugen. Dat zusje, dat hele pengel. Ziet ik me go live, eerste day, oké, no kom. Tweede lady me go live. Dat bel me, a tweede day bij de wang. Van vrijdag of van donderdag. Dat bel me van, hey, para, van waka jong. Isap tak mina bouta, maar isap ook mina bouta, isap ook mina NDP. Maar ik heb je een paar dingen horen zeggen in die live fire op Facebook. En ik vond je eerlijk in de sani. Van waka, want toen man de bezig mobiliseren voor protesteren tegen het beleid of doen zeg je. Inowang mi linkie op naar de sma dat ik kan go doen zeg je in een sandati. Oké, ik vond het interessant. Ik vind dat oké via Facebook. Oké, no, ik kan go op een podium go taki. Oké, dat ga ik gewoon maar zeg je doen. Dus, ik heb nog een idee dat na die een partij of na tegen een partij of na karkomina no, dat zijn nog die idee. Dan tijdens je abong dat oten hier en zeg ik sa commit mina sabroso. Want dat mi betrain toevallig dat ben na Dewa Boys. Dat mi betrain dat ben na Bronsplein. Na Dewa Boys, je hoort het goed, Dewa Boys. Dus nou een Hindustani team voor komen wijnen. Deva Boys, oké. Tidena de te me lever kritiek op VAP. Dat je point de bestuurslid voor Deva Boys. Na Fin Sarju, dat ik elkaar meer rast. Maar bon, natuur, no spang. Tidena de minaras. Terwijl, het probleem bij dat Deva Boys, na mi a bestuur be benader voetakanga de speler. Te de speler ba een probleem, na nga midden be gotakanga bestuur. Tidena de, dat me ko opgiwa moro bigi groep nou, dat je kar me is. Abo, je hebt gelijk na Fin Sarju Milop karnente metaki, van Deva Boys. Oké. Dat is als je met dat commit mina sabroso, amango commit mi dape. Isabitok, mitak oké abong, dat me besa banen van mangete. No mi das mi doro sabroso. Isabi tok mi rei doro sabroso dape. Da denka rei sa kamina sabroso da. Want bergat aterat na mga denka iwa osowetang. We sribi wiki. Tok na so ama kataka manati. Or mi wa her teitje e begeleid mi fumino do don sani. Attendati. Dennis Esayas nog steeds met karening. Respect. Seep sangay. Tok da ugo dape da mitanga sesje da sesje knabora sesje te mitak fawaka para. Oh ja, kijk, die man komt zo meteen naar hier. Isabi toch? Mite, ay mami moest training, baka training da uno kang gatori baka training. Atak no, even snel mij kon da mai koiri komis, you fin mai koiri komit mi, ang barba da pelek Louis Doodle. So je te mitak zijn naam, me kennis aan matak en in Curtis Hofwijks. Sabi toch? En hij is Curtis Hofwijk van de organisatie Was Zijn Moe. Dus dat man temi Was Zijn Moe. Dan mi dak mina zo met energie, ja, dat mi go mok zien wan san pedes ma weri. Dus dan heb mi energie, dus mij zo gebruik, want ze zijn moe. Af en toch met ja, maar oké, zou zitten. De matak ja, ik ben samen met Maisha Neus, Paquito Biervliet, Brian Boerleider, Wim Bakker, Safira Jesrun. We zijn met z'n allen zoiets gestart en het gaat niet goed in het land en ik zie dat je zegt je wilt doen. Dus dan mag je komen toevoegen. Mi dak oké, abon. Dan mi go train, oké, bababab, zo gezegd, zo gedaan. Dat de matemi, die moest kon Satra. Satra, je moest kon afvaya Jangstraat, Flora. Hoogbouw, dat je hem kon afvaya Jangstraat, Satra, want daar gaan we die mensen toespreken daar. En dan we op een vergadering, ja, bidok daar woep. Oké. Zo gezegd, zo gedaan. Mina noa verstaan politiek, mine bemoeien aan politiek. Oké, dat, mi go moxie.
Maar nou in een vergadering ba, dat we taki. Maar mi, is dat van mij tegen mina groema, mina no verstand politiek, mina no favoriete partij. Stemschrift nooit mina bestem ete attendati. Nooit ete mina bestem, walis de momi stem na Vostrong ja 2020 mi stem ge NDP. Nooit eerder mina bestem, mina betasranang. Oké. Oké, mi go ade dati mi chipakito, ala de manen sam kaartja, so mam da. Me firi, tak in a gesprek, toch? In een gesprek voor Vadekaring. In een gesprek, no, zoals je aan het stellen, schriftformulier en boom. Atemi duidelijk, met dat bepaalde sani, pe akkelschrift ook gimleti. Is dat toch? Dus het was de waarheid. Oké, toch dat in een gesprek, dat me firi, tak akkelsas don dape, amasana moro ouruwang in een groep. On peer vissen de wetkel, de kare Wim Bakker, Wim de Bakker. In attackie voor Wim de Bakker, je ziet dat je amandisi. Ano, a regering amano lobby, amandis na bouta amano lobby. Dus meer die begin fatori, hè, van mij begin observeerbaar. Dan is dat amandisi, ano, a regering amano lobby, amandisi, las one positie of one snoep, en na a snoep dat die, awan gebruik unubaka, voor gogo teka snoep dat ik had het over Wim de Bakker. Mi loop karneng te met taki want do kan go verifiëer. Dan bige volga samba daatje Safira Yesren. Isaba Judas toch voor SLM. Sano de go reizen naar de man. Safira Yesren had je ook toen de tijd. Je had Brian Boerleider. Je had dezezelfde Pakito, Biervliet. Je had Curtis Hofwijks. Je had Maisha Neus. Je hoort toch niks meer van ze? Oké, wogia mo otakatori kongo doros. Mo de bunanga mi baka live is kan. De bunanga mi olekti mi ati mo taksani. Toch oké. Da de dat de allemaal taki. Mire Maisha taki, Curtis taki, het was stil. Alla demanda petaki, het was muisstil. Dan no bigi me gimis refi, maar dimi teka microfoon, dat je shitaki de smasa beko op dape, no beko op fufet tegen wan partij. De smadati bekon dape, omdat die asube Queens ding en ze hadden andere dingen beter gezien. Dus de bekon namens wan partij, waardoor minanga ding ube man verstousrefi in a speech. Atensa mi begin taki, dat zag je die mensen loskomen. Dus maar begin met kibari, dan tak, hey, wacht die. Volgens mij zeg ik precies wat die mensen willen horen. Weet je waarom dat is gebeurd? Omdat mi betak vanuit mi ati. Mi betak vanuit wat opdracht sa mi kiezen voor een politiek partij of tegen. Mi betak vanuit mi ati, waardoor de smak op begrijp mi. Dan tegen nog een betak serigasa en bouta arkina. You know wakama talk. En na wakama fasi oko puri da pere fino kom. Oh, de smak go moro los baka. De smak go moro los baka. Waardoor, zonder dat zij het door hadden, aandacht, de schijnwerpers, draai contact me. Dat is politiek. De schijnwerpers draai contact me. Dat, hey, wacht in, na Pique, Ochara Sandis aan de gang. Maar mi, no ben je voorbereid, want mi na no verstand de sandati. Die mi na tak mi bongo taki da mikba. Dat is schijnwerpers contact me. Dat jaso op begin. Munde, wo guastrati, fu fostrong. Da, a munde dati, a sonde neti dati, sa kondre no sabi, tanga defti de ete, arke boom. Sa kondre no sabi tenanga momenti di me takjak, wantu desan sabi, wantu no sabi. De Malek Marcel Oosburg o sabi. De Malek meneer Ofi Melvin Linsker o sabi. De Malek meneer Kenneth Sloten o sabi. De Malek Ramon Abrahams o sabi. De bigi mandat voor NDP sabi atori samotakja. Da atsatra ugoda pena apresi. Da arigeri utaki. Da amunde ubo abrasonde da amunde do bo kwastrati eerste de aan groep. We gide smafu NDP gide bautisten gi de stiekeme aanhangers voor NDP nanga de stiekeme verraders voor NDP. As sonde neti as satraneti toch?
Als zonde neti ben ik opgehaald geworden. Men heeft me gebeld, ik ben opgehaald geworden. En die zondagavond, dat was het dan, dat waren we 7 april, of 6 april was het, 6 of 7 april, 6 brogo 7. Dan met een persoon, Desiree Delano Bouterse. Dus volgens mij komen we naar strati, arki bong ef uno besabi, lembo de man dat schrijft no besabi. Dan mita zonde neti na de persoon hemzelf, Desiree Delano Bouterse. Dan matei mitak fawaka. Mishiweri geri. Ik ga je eerlijk zeggen hoor, ik hou al die rekening met jou en met vadamening. Met tegen Maisha neus, attack Maisha neus. Attack ik kan jullie volgen. Misschien dat ik via een partij we opereer. Want mij bar juna ontevreden NDP'er. Ik doe mijn huiswerk. En wat blijkt, jij bent niet echt een NDP'er. Niet dat mijn moeder is NDP'er. Ik ben inderdaad geen lid van de NDP. Maar ik praat namens de ontevreden NDP'ers. Ik heb hem gewoon eerlijk gezegd die avond. Amatak oma, ik vind niet erg wat jullie doen. Jij en Maisha. Het is jullie democratisch recht. Jullie zijn vrij om op te komen waar het niet goed gaat. Isabi toch, Seipsa Lipson. Alles aan koot ook eien. Toch, jullie zijn vrij in jullie beweging. Doe jullie je ding. Maar ik ga jullie één ding zeggen vandaag. Hebben jullie geld om een protestactie te organiseren? En hoe lang zijn jullie bereid het vol te houden? Dat zegt Desiree Delano Bouterse tegen mij. Mitagi nou, zomaar er, mi ano activist, mi ano next, zo, maar mitema no, mi altijd bij de fighter, dus mitema mi na tanga battle mogo, amatak weet je wat, ugo vet tanga pe umang, maar non vergeet wan sani taki, baka tudri de ito kostrati, mogieng, da a politiek o tek asan over, en dat te a politiek tek asan over, dan nog you, nog Maisha neus, kan de tramang sa apwa link naar een politiek partij rechtstreeks, kan de man dat ook eens een kans voor contact bakken. Maar ik mag je één ding zeggen, het niet om Curtis komen die mensen, niet om Pakito, niet om Brian Boeleider, die mensen komen achter jou en Maisha. Jullie zijn nieuw in dat ding. De tramang usabik ba, en usab de man achtergrond. Tak na politieke poesding, dus de man nak mi puru voor den kan komen. Maar Junanga Maisha na no pas me shunu. Voor kom mitak Maisha komt uit Nederland daarom. En mi ook toen op het tasranang, mina uit Aruba mik mopokon. Dus natuurlijk ino shi unu ina blik nooit manga Maisha bekong, mina komi bekong toe. Waardoor het inderdaad bleek dat we nu waren. Mama tak mayo volg. Ugo udu usani. Maar mitegi basa outro. Mitak boy. Direct mikras Brian Boeleider. Toch, ama dat bij de enigste maar sabi mijn telefoonnummer. Toch, want amat akel time en net dat ook toe taki. Manospang. Eenmaal jullie willen praten, dan ga ik jullie laten roepen. Ik ga jullie laten roepen, maar eenmaal minangay mit no in persoon ba, sang mi kan do giyu voor iedereen even in de rust, want men gaat gewoon misbruik van je maken. If you hebt een probleem, takangami. Dan men zoekt een probleem voor jou op. Want men gaat misbruik van je maken. Want men kan tegen je aanhang voor jou. Biggie. Dat Bouterse het tegen me. Mi tak mi aanhang biggie. Mi aan een politicus. Mi aan een verstaan. Arkatori boom zo sa. Dan tegen man boy. Eerlijk gezegd. Mi boom. Mina kapper. Mina prof kapper. Me reizen heel day. Me verdien valuta. Me go kon. Me doe me san vrij. Mi boom. Maar in de buurt. Mi abuan tuma sa knap zomaar tap de uko. En kan die be apwan model van ube kan poor de man tap de uko. We zullen maar poor alamala. Want alama no mekif prani. Alama no mekif kweki. We fu kan poor want tuma tap de uko. Isabi toch give dem een biggie presa tap say. Mek dem man prani, mek dem man kweki, mek dem man do de sani. Dat toch uyep dem man toch. So atori fu. 50 hectare op begin. Arkibboom, mogiatori. En met karning zo fu kan go verifiër baka. Amatak zeker, met een ja. Isabi toch hier amada omen so ja van hoe. Met mina verstaan kron tori. Dan Marcel Oosburg bij de bijbetrokken in dat ook toen in tweede tori, dat tweede day. Komt dat in direct, zijn de mekaar Marcel Oosburg nee. En dan Marcel Oosburg bij Absoang Kartaning heeft altijd veel informatie.
Toch? Hij heeft altijd veel informatie. Dus dat ik kan heug mee. Dat op een kaart dat hij tegen kijk, nummer 1. Hier heb je vrij. En hier, Pique heb je ook 50 hectare vrij. Oh no, wat er man bekiezen nou was stichting bij accent. Dus ik kan heug mee een heer tori dat ete. Pe Marcel Oosburger, Sora Mata Pompis Papira, Pique dat je hier of de man. Uno go. Ingira pa Pique ere. Misa, wat deed dat ete? Afen dat kokier dape. Dan maak ik me zijn karunu en even wanu kan kong. Dan kan takida. Sukuf meka groep voor de massa you denki dwaroko of sa kapota pa uku. Sukuf meka groep dat die dan meka setwas aan jono. Mitak eerste deze mik na ngamang. Dat direct mikis want to optie. Gewoon want to man tap de uku moma purta pa uku fugo fen pran na wan presi want mi alama sap tak mi ne prani. Mi kweki na nga prani, mi kweki na nga, mi kweki kou, mi grandma kweki agu, u prani ma is niet mijn ding, mi aptrasane do. Toch, dan tak een honda mi kan je po aantal mayong da, project is kan mooi. Maar lek fei sabi minap no aan verstaan voor politiek of voor organiseren of voor mina no aan verstaan. Gewoon aan neti dati amai tegi mi taki. Voor mi binnen 24 day want da amunde u kastrati. A dinsdag mi kisa mankeri, uka huiku ete toch? Uka huiku ete, amunde uka strati nanga Maisha Curtis. A dinsdag do saptaki do boskondre. Bom, het was bomvol. Dat de bedreigingen begin kon. En dan munde bakana, dape, Sibrano Pique, fesie. Dape wan libisma op probeer voor begin blaka mi fesie aan munde a eerste day doe go protesteer. En lek van tego tide in a life, je absmasa tamara no want kan mi of kan de juist do begrijp mi no zijn en mi verhit zo, maar tak de san van de sande en kar de maneng. En nu, bijvoorbeeld nu, dan mag u Cliff Limburg taggen. Want moderne afdeling Cliff Limburg no de. U mag hem taggen, tag Cliff Limburg. Want heeft mij Joku, mim jere ook doet dat mij Joku. U mag Cliff Limburg taggen. Had ik komen luisteren. Misap tak zonde na gezinsdag. Hij heeft genoeg tijd. En lek voor altijd hij bar met tak zo lees hij wat arki de life na nga chinengre. Minom kost dat taki. Vandaag schelden we niet uit Cliff. Vandaag spreken we de waarheid. Dus u bent van harte welkom. Want u bent ook debiet aan het etiket die nu is aangeplakt in mijn gezicht. Cliff Limburg. Tag hem. Laat hij komen. Torim taki. Ik ben hoor ja dat die tak schrijft me naar wat kan hij. Sabi dat maar naar de waarheid werd tak gewoon. Tak van de zande. Ik zeg ja. Oké. Cliff Limburg was toen bij SRS. Na SRS of Skype, BD. Ja, abe bakan natori. BTO asan beneng, na BTO asan beneng. Help me mensen, Cliff Limburg. Na SRS heb je dit toch? Of Sky Radio. Waar was Cliff Limburg bij dat radiostation? De Amunde doe qua strati. Dat Cliff, natuurlijk. Hij was precies hoe je Cedric van Samson nu hebt. Voor Chan. Snap je toch? Tijdens mij met radioprogramma's. Maar alleen dat je Cliff bep chin somoro kritisch, maar Cliff bep verdedig NDP zwaar ook toe. We moeten gewoon eerlijk zijn. Die politieke partijen hebben altijd iemand die hun verdedigt in de media. En attend dat was het Cliff Limburg. Winst NDP bedoel was goed. Vandaag aan de dag heb je iemand van de VAP die dat doet. Broer Roy Orifego. Toch, we moeten gewoon eerlijk met elkaar zijn. Dat is nooit wat ik de waarheid. Toch? Nooit wat ik de waarheid. De attend dat hij, opreis wat, zei ze. Is dat te weten de waarheid om elkaar neemt op. De attend dat hij, wie zei dat ik NDP, Cliff Limburg, ik praten goed. Cliff Limburg, ik praten goed. Zo was het. En zo is het altijd geweest. Zo heb je nu ook bij VAP een aantal mensen die het doen. Maar op een saptak voor NDP, if je tak waarom of NDP naar Cliff Limburg, je kiest. Oké. Dat is dat meestal. Te je lever kritiek. Toch? Dat je maar de inlichtingendiensten toch.
Dat de man pot inlichtingendiensten roko direct. Kam tapu direct inlichtingendiensten roko. Kam tapu precies sa de man chan edu. Asem san dat de man NDP bedoel toe. Toch, dus dan ik me op bepaalde punten met kost alla toe, want ze zijn beide debit aan. Vinden na enigste president zijn bij de zo'n ranking is dat hij sentek man de soort zijn no. Vinden if je doe je sroto, maar de man die bouta chan, de to beleid na bijna asem, alleen man is nou een dictator. Toch en een man is nou een dat maakt een verschil de man. De toe man na import nata. Zijn model de man be kleuren nu. Aten fu bouta ting, ala NDP man be prebigi bosu. No aten fu chan na brunsi. De juga boye prebigi bosu. De kuli boye prebigi bosu. Na gewoon asem san fu bouta ting is sa, maar nou nou een trakgroep de aan de beurt. Hoe tak de san gewoon van de sande. Dat ben ik nou loop me. Maar dat Cliff Limburg, in karne toch, tegen zeker sali. Ako suku informatie, de mangoro kam tapu zogenaamde inlichtingendiensten. Dan niet eens die de mij kotek dino una baba inlichting. Dat is wat inlichtingendienst toe babi. Hoe rot op jong? Toch, hoe sabi de massa precies suma want toe de man dat dena inlichtingendiensten no de baka. De sem massa bero koki bouta want toe dena inlichtingendiensten no de eroko moro tranga. Gi adibri. Morlek sa de bero koki bouta. Inlichtingendiensten bede. Toch de man sluipen kokolok gino chak mopo jagwe. Zot inlichtingendiensten bede. Hoe no klets me? Dat man ook die klef informatie, verkeerde informatie, tak ja, me knap tap oko, mina wakamang, te meser tap oko, meser drugs tap oko, dat te hustle no go, dat me corrigeri ekos president, dat na Cliff Limburg tak de sandati. Cliff Limburg, mi brada, man en de bounty de na deima, mus man tak de sani, to wan klaar kot wan sneka mindri, tak de waarheid. Limbo tak de sandat na radio, van Sibrano, Pique, zogenaamde wakamang, teet baseriko, pa uko, spoko rommel, da we kokos president, dat na Limbo taki. Maar dat mino Pique next. Dat mino Pique next toch, wat dat bericht dat mispus, wat Erike, amasa ko klagen op Facebook. Nou amasa na next doe na Libi. Nou amasa no scoro. Nou amasa no next dat die akba leg uit mooi tap bakan natori. Dan going one live toe. Dan misref me kwa filmpje dan piken tak arkina papa. Informatie zei ook is ne klop van geen enkel kant. Waarom? Mi vesim ja mine knap tap uku. Alla masa sap mi sap tak mino loba tap uku sani. Mi kan ko one day, one today, gi one tori drive da dam go ma mino loba tap uku. Punt 2, mi nooit no circo. Mi nooit no moeie drugs. Toch? Punt 3, dus aan zij beleggen dat bij dus misdol goed dat mi geen live dat mi verteren man. Maar dan te man maar ten slotte heb ik dit nog. Ik ben erkend. Kijk hoe lang hè. Ik ben erkend Frans tolk, Spaans tolk, Italiaans tolk en Portugese tolk. Wilt u me uitnodigen om bij u in de studio te komen? Dat alle diploma's zijn je haar wang, me haar toe. Mensen, usaba live voor me dat het. Usaba live voor me dat het. Dat voet dappen uit. Akisa Osano naar de uitspraken. Dat voet dappen uit. Die Cliff de uitspraken voor de sanne knap tap ook zeer druk, zeer zo. Daar is dat van de NDP in werking getreden. En daar is Peasorov minanga NDP bigemekido arkiboom. Tori etja tori. Wa uitspraak, tjawa idee en a idee, tjawa set en a set de man set kongimi, maar a set no lukt moro, want later de beko saptaka bouta sen mi, da a set tanda pena pos, da a set dat die VAP kon gebruik a set dat tegen mi. Wa jere tori top. Da wa jere zijn me ate bron tanga no, tak bepaalde maf NDP. Want jullie zijn sowieso beter dan de ABOP. Jullie zijn sowieso beter dan de VAP. Over VAP beter hoe net, want VAP doet geen moe. Jullie zijn sowieso beter dan de overige partijen die nu nog resten. NPS de boel. Jullie hebben het beter gedaan dan ze allemaal. Maar dan nog. Maar voor echte Quincy naar de NDP. Ze moest los op. Dus afaya kom je toen. Uno bijte. Aboom. Adjakasa. Dan aan de hand voor de uitspraken dat hij.
Dat zogenaamde inlichtingendiensten is dat politiek altijd de ma upgrip tap alasani. Dat de ma zet een soort fromu papiera gimi. NDP zet er, NDP zet omdat one de man sa verteer ma tori dati aneti dati. Me wrak taga man dat kot de no de. Maar man verteer ma neti dati if kan de want to sma be shimi aneti dati abede corona. Ubede na mas 43 da pena brokopondo. Da akel sabe konte de sabe rea grijs man ex-boy of van de karamang. Akel NDP sabe konte de. Tok? Dat sa de man seti, dat de man set wan papira gimi leki. Mi bego pos wan dosu. Tok? En a dosu be 150 gram. Ini en om een soort sani de man met een verhaal. Tok? Waaronder atori kondoro tena inspecteur na yetu. Na inspecteur yetu. Of na inspecteur kalu. So, van inspecteur benen sabe abatori mi attendati. Tok? Pe inspecteur heeft sitaki a dossier die zien nou een swaki dossier na zomaar de mauro konen tapu. De man zet een verhaal kon gimi, dat is om je, dat is politiek. Politiek, de man make een verhaal voor blaka you fesie. Zij sa woedstoner. Toch? Politiek om make een verhaal voor blaka you fesie direct blackmail de meikaring. Dat de man zet een chari gimi. Lek me go postco. En zo. Maar dat op het nippertje. Mi kisa mankeri toch. Dat bouta grijp in. Dat bouta bige soort de mannetjes voor in. Tak no. Uliba boy na mi boy. Amano lek de ma ala say mama tak uliba boy na mi boy. Wanda amasena bosko puko no take wanda tamara feno go dinsdag baka. Kamo kisa mankeri dinsdag. Mame chat tori guno soto fu gude deep safe tori. Da matak seri kessa. Mi de bereid fu chayu nga set 25 mangimi. Sawan prani of sawan kweki of sawan duso. Dat men set wan bus junu. Dat we komitanga mi dat we guatap sei. Dat men chogo sor wan tu presi. Pe opo. We chego sor Fedra. We chego sor Victoria. We chego sor pede mei prani. Pede man fu. Afabekara manat nembaka. Man bekara wan kel nen dat wan bekend kel nen wan bigis kim blaka kel. Kara nenga matak da mandanga de boyfriend da pe fu winti wai of menko. Sabi toch mo chogo so de pres dati. Alpha na? Ano alpha? Na alpha. Maar goed. Toch? Dan mitak abong. Maar mi famino de politiek bewogen. Dan mi bel kan de 3 of fosma. Mi bel susje baka. Wana susje bejuk mi go toch. Mi bel susje. Mi bel kan de 3 smatak even waka. Mekadoro 25 mannen. Want if adoro 25 man, da wogo mit na akel, amo se to san go fu guatap sei, fu go luku de grond, fu go luku de sanso, su ko antu man ko ni da bitok, isap tak alama sa ko na peno konf prani, de meeste man bon kon gewoon fu komit na persoon bouta. Fu ko leggen de banden. Dat is sa gewoon. Da zo gezegd zo gedaan aan maten dat die da udoro da pena per centrum. Pakele waktunu. Suma momiti tap at terrein. Safe per centrum. Cedric Ragajong van Samson. Asaka seiriget no de. Da feisi me doro tap da ma koir komit mi amatak nefo kong. Mitak fawaka. Yere ma nefo no go. No go. De mais na wan spelletje de mo preangei. If you go no de mo brokoi. Maar aan de ene kant had hij wel gelijk. Arkibong. If you go in de mo brokoi. Is ama besap voor de tego. De mo versen wale soort sanita. Maar je ziet de mo chiria media. Hij is vandaag aan de dag een saka geworden. Maar attend dat mim geleti fu daarbij hij mif no gwa in Want na in sami go. Na gosa ugo samen na. Nog bij aan broko baka ugo. Ugwa Fedra, Ugwa Victoria, go so man be do oli na palm oli na sandati. Da baka dati bauta taka abeng en buitenplek broko baka. Da wogo eindig baka na broko baka. Wo nya wo dringi wo dusani en a moment dati. Mi breitief kan deso dik bij bauta da you ook te mi nom doeng mi baka de Steve CVT je merken op toch. Toch? Da wogo broko baka mooi se tusani bam. Da luko pe a jugu o bigeng fu a wakamang organisatie sa gewoon ineens konkis libi. Wakamang organisatie no be bestaan niet eens one day.
Na gewoon een moment, mi bel want to smaf, bel want to smaf kom bijeen. U kon snel bijeen, u spama bus. Dat bij de wakama organisatie. En bij de organisatie we bestaan jaren. Of we no. Om minoba no een verstand of interesse in politiek. Na gewoon ineens, u bel de makarasan, de wakamangs. De wakamangs organisatie nooit no bestaat. Vanaf mi betaki de mapot milik leider, dan is Sibano Pique leider van de wakamangs. Zo asan ko osta de arkatori fini. Dat sa de man doen nou. Doe verzamel 25 man. Dat in de 25 man, a 25ste man, was die man hun man. Arkeboom altijd je abi infiltrant in organisaties. Maar voor de 25 man, samibem giden door. Dan had je 3 infiltranten van de NDP. Ibe Abba Bigisma, minima konta peneno no de. Ibe Abi Marcel van der Kus, mi loop karning mensen, te weet tak de waarheid, je moest karning en mine kar onbekende ning. Dus voor de 25 maar de man puswan tu man kon ina orga, fuka sap seip seina orga fukan go gidoro. Ibe Abi Abigisma mi enenge kon dadelijk in mine ede. De babi Marcel van der Kus en wie denkt u dat de derde persoon was? Nee, volgens mij ben ik de derde man. Nee, ik ga door hier dus de man is op zo'n derde man. Ik kan een derde man even. Ik kan het niet meer de boel. Marcel Oosburg was de derde man. Huh? Mijn karaman in toch? Heeft mijn leven in mijn karaman in toch, man? Want hij is niet bevijand. Maar we spreken de waarheid. Die derde man van de NDP was Marcel Oosburg. Om Bigisma. Marcel Oosburg naar Marcel van der Kus. Bij de drisma voor NDP. Ze hebben voegen den bij in a 25 man. Dat wil niet zeggen Oosburg. Dus maar bij Sabanengba. Toch? Dus dat. Mi op Karneng Chefan is op foute. Want we zijn geen vijanden. Mina Cliff Limburg ook niet. Maar Marcel van der Kus ook niet. Maar we moeten de waarheid spreken. De derde man in die bus was Marcel Oosburg. En wat was die mannen hun taak? Ten eerste, elke politieke partij of elke regering die aan de macht is, a eerste stand zou mij proberen voldoen te een bundeling kon na voor panja a bundeling. Fa a bundeling op panja. Ja man, auto dus vermogen boenja, zo met talwe takip zat, dat mij verstaan. Dat sa op sano, arkisa na nieuw set zo kono. De man sap taki mi aba leiding in a bus. Alas mako in a bus waaronder Marcel naf de man, Van der Kus naf de man, a vrouw, a ready vrouw, a bigismadis na ready vrouw. Mi ab ouro foto, ma potwan de foto dadelijk dat mo soru ding. Maar bewijs toch, te met dat ik bewijs toch, maar foto's ja toch, sabi toch, hey maar weet dat bewijs story, dat moet zo bewijs, want sap tak milo ba bewijs sani, want dat toen ze voor discussie nee kon, sabi toch, voor voorkom discussies, dan moet je bewijzen, en dat direct was op abigis maar dat tempo dat foto, maar Marcel Oosburg, Marcel van der Kus, na abigis maar dat die bende. Den 3 zogenaamde infiltranten van de NDP die zich moesten mengen als er zijn ook leden van de Wakamang. Die bouwen trabikel ook toe. Dat bij de Judas, dat bij de NPS, de bekaren meneer Leeuw. En man dat schreef kom ook zijn schreef dat bij Judas, want hij was van de NPS. En man dat schreef kom met wel verzonnen verhalen. Biggie kel jongen, takroemaniri. U moet sabakel dat die meneer Leeuw milop karneng, te karneng da me karneng meneer Leeuw. Isaba man sa attendu be protesteer tegen Buidenbos. Dat doe be nakagrasi broko of Stephanie dape. A big killer man be de wachter toch of security guard. Ama be harwamp chimbareta gunu. De man sa be protesteer aten dat herbili. Aten sa be protesteer geen brood geen school. Doe nakagrasi panya of Stephanie dape abra safe hankre bank.
Dube longo tek de MC Jagger buruku. Isabi tok de buruku nanga bona bakasei. Usab de buruku la tete. Huh? MC Jagger buruku in Tiffany. Da wan bikkel wan fin langa bikkel bolo bes da fesie bi. Abe lonko ar wan chibareta so tok. Wan chawa. A bikkel dat mene leeuw. Alo bes da u de breza do wale smashing. Milop teme tak nga bewijs toch. Maar terwijl we tak imo gato ri jagodoro. Want mo vende foto zo meteen. Toch? Nee, mi wan het direct. Toch? Even voor mensen. Nee, voor mij loop bewijs story toch. Nou zo, tamare no miere. Ja, tamare no miere tak in fabels me verteri. Isabi toch? Ik hou niet van fabeltjes vertellen. Laat me even kijken. Mensen hou even volgen. If you want bewijs, dan wacht die even. Sibrano, Pique en de Wakamangs. Sibrano, Pique en de Wakamangs. Toch, dan moet je een foto ja. Afbeeldingen. Ah, ik denk dat ik next net aan kibri. Huh? Moet je een foto ja mensen. Look maar ben jakba. Dit is een foto. PUD na ex-president Desiree Delano Bouterse. Hier zitten we aan tafel te Fedra. Kijk hier. Fedra. Je ziet Bouterse hier. Hier is Bouterse, hier is Sibrano. Toch? Hier zitten we daar met de groep Wakamangs zogenaamd te Fedra. Luka bigis masame tegi jaso. Luken ja as don si Bouta ja aknap fes alpha. Abigi mindri bakamandi se si ja is geen Cliff Limburg. Luka bigis mas don jaso nanga ready. Eng nanga luka mananga curly dape is Marcel van der Kus. En de derde was dus Marcel Oosburg. Dit is Marcel van der Kus. Abadaf mi jaso no de tida libi moro Diego de jaso nanga de vlechtjes. Hier in die hoek, kijk Marcel van der Kus apotwa pangita penskouru. Isabi tok, pemi doi de jaso nanga redija na weilen mi brada Diego Richards. Kame soru de bewijs. Deze heb samusa, dos dena bus. Da, de man zet on wreed zet. If mina leider, toch? Yes, Michane en ja, mevrouw Sine proeven was er ook bij, ja. Toch? Da, mina leider voor a gangsta guatap zei dat. Dat is dus normaal. Deze heb de man doen. De man begin giwan to sma sakonanga a bus. De man gides maar 3000 SRD, 5000 SRD, 4000 SRD. Kan de 6 of 7 in a bus. De man giwan chim money. En if the man want to sma in a bus chim money en anos sma nga barning, dat de man was sma nga barning no mo 10,000 SRD, de saptak da in a bus, dat de man denki da fawaka. Mino kisi, you kisi. Leider moest voor kisi, want if wamasa kon gewoon zomaar kis 10,000. Wamasa kon mengen en kis 5,000. Da leider moest kis moro terwijl mino kis niet eens wan golu. Dat de man sabe aba roko dati fu panya akuru dus fos udoro foto. De kan verstaan a jugu sa onsta in a bus. Fos udoro foto monitori. En Marcel Oosburg was daar als de kipper bij. En hij moest noteren. Mission complete. Marcel Oosburg, ga je eerlijk zeggen. Attend dat die best in de briefing go, de rapporten, de sanity. Je weet het, ik ben ergens ook eens geweest en die dingen waren binnengekomen. Je had ook informatie dat jij had doorgespeeld. Oké, het is jouw werk. Jij was altijd S2 van Bouterse. Dus sowieso mi begrijpen dat ik abe de Euroko op een moment dat hij. Sabi toch dat je bent noteren. Maar je had toch herbite, weet dat je moest karnen toch? Je moest karnen. Want aan een keer we kies maar we tak de waarheid toch. Dan Marcel Oosburg noteer van, nou, hey, Pique no tranga in een groep en tanga Samsija. Niet hij heeft de leiding, want noemde de kosen jij naar bus. Alasan mi de jere baka. Maar vandaag aan de dag, hoe de boom, hoe de dat alleen, maar om tak de waarheid. Dus dat de verhalen dat hij de baba trakel nou, arti van de mout doe pangamino.
Schreef Marcel van der Kus, samisoru nanga curly disi. Schreef Marcel van der Kus dat bij Apwa Messi ook toe. En a Messi voor de man is bij de States voor Bos Akru. Umeka afspraak dat die organisatie ne bestalanga na netto kom bijeen, maar er zijn mensen aangewezen die wel met de media mogen praten. En wie kreeg weer een andere opdracht? Marcel van der Kus. Terwijl wij bezig zijn te praten, te vergaderen met de president, is Marcel van der Kus daar onder een tent per centrum met zijn lange curly bezig te praten met die man die nooit netjes aan heeft van Trishul TV. Bronsplay Maya, Marcel van der Kus. Een man het met die curly man. Toch? Dus terwijl ik afspraak dat de organisatie ne bestalanga, dus kom ik afspraken dat je mag takanga pers, je mag takanga pers, je mag takanga pers. Dan Marcel van der Kus ook toe op een opdracht namens de NDP. Voor Broko Asani en Nessie, a eenheid. Dan gewoon was aan het met dat go plasje. Want those don't dat het ook, ibab Cliff Limburg, ibab Marcel Oosburg, altijd dat is don pe unus don toch, want amana infiltrant toch, amana S2 toch. Dus altijd amana de PUD en dan de meestal dicht bij Pique. Want dat de plannen meki. Dus we begrijpen Tori dat kan Roko ibede. Maar zo ook toe op de maf chance het was hem Roko ja dus uno murak. Toch? NDP over uno met taketer NDP. Abong. Ano takru, mom tak faresande zijn de mek tiden na day. Mi op een masker mek des mij denki. Ik ben omkoopbaar. Bouta bij disi, bouta bij dat timotegu. Fa atori du on stado sabi. Kondre, hogri, wai di busi. Dorap. Da Marcel van der Kus go bigeta kan akel dat toch. Akel san nooit weer netjes. Is about die Trishul TV. If nou een blaka man. If tu blaka man aptrobi direct hij lonko film. Mij vitak verkeerd op VAP aan mij pura mic. Oké. Dan mi koiriga Marcel van der Kus da lensker bij de limbo. Alla de bigi man best doen dat pe. Toch dan me en na day dat die actie Marcel Oosburg ook toe heeft mij joku. U teke in een live, u actie Cliff Limburg heeft mij joku. U tek alle de man ko in een live heeft mij joku atorim taktide. Mi opo knapulek wa manengre. Dan mi tegi Desiree de Lano Boutos Athena. Tama bij de president. Met een papa zei ik heb samo tegi eerlijk. If you want takik mo for strati. Samsa, yo man je punu. Of ino wan je punu. If you no man. Oppo, ino wani. Oppo de giwan tramasturu. Marcel Oosburg heeft mij jokim kotakenja. Marcel van der Kus heeft me jokim kontakenja. Susje Walamala heeft me joku kontakenja. Mi nooit nou een hypocriet. Mi nooit nou lopoigi. Mi lop tak de sanfaresande. Mi opo knapo in per centrum. Da mi tei bouta direct tak papa lukono. A firi se gunu. Na lekino mandraya kondre. Of if na trawang na man wan ino wani yepunu. De taki dem giwan trama presi opo de go. Brip mi a her salpi. If me yokum kontakenja so. Da mi guadoro sei. Tewe taki, je is op taku na nyama voor tewe taki toch je. Dan guadoro sei, dan met tegi Marcel Oosburg tak dis no be de afspraak toch. Da man voor Trishul, arki van man voor Trishul op bige blaka mi, dan mek mi nege interview toch. Te de laatste TV FIFA dan dan voor sikako interview mi. So back base. Da, mi kon niet met tak meneer Van der Kus, dit was niet de afspraak. Er zijn mensen aangewezen die moeten praten. Nee, ik wil even, mi tak meneer Van der Kus, dit was niet de afspraak. Toch aan tak godoro, even bij de radio, mi ben na ken trowe. Dus even na first radio ubede. Asabi mi taya direct mi tak even bij de radio toch beeld no bij de mi ben na ken trowe. Meneer Van der Kus met tak mi tak ja. Toch da anobe wani. Accent sam douanging. If you look at beeld, de is je knap recht, dan ineens a knap schuin, lek bigi winter wa wan bon. Dan grabe one seibere ja. Want dat pe a beeld no machi dan grabe one seibere, dan draaien. Met draaien ja. Da a beni da bromeng. Da no man tak moro da askoi fik mo po nam teya mananga camera tak mo po nangay camera ja. Fos minangay dinasani. Tok. Da mo ko sormi ja. Pique, lukuja, a her seibere jarim, luka seibere ja, weti, na krap nari fe, luko luka sei krap nari, a weti dati na midweng, tide na day, mga mana brada, ma mi draien seibere direct a beni, tok, oké, atori ko kier dape, da mo leki uit, da amandis fu Trishul,
take one PC voor een film dape, een fragment dape. Na een fragment pe mi na man bede tapon discussie tapa plein wa NDP'ers heb ik op Buria Sani. Da man pot de tukawang, da man pot wan vraagteken. Da atrawang mi lop karning. Awansa de be brome wagi di 17 februari be da strati. Fa dat neng. Van tenen ze de brome wagi dat pas DNA gebouw. Ik vond het wel niet leuk. Maar dat neem ik wel niet. Mijn kaardening voor Luko heeft mij ook. Hoe heet die? Adif Star News. Adif die wang na bril. De brome wagi. Karening mi wan milop karning want de contact heeft mij ook. Hoe heet hij? Naar René Kompers, no? Heet hij René Kompers van Star News? Mosori de massa blaka mi fesie. Gompers, ja, mi sap tak na gompers aaning. De René Kompers, die ook mee was gereisd naar Tapsee, dan naar Fedra, dan man ko takanga mi naar Fedra, dan man aks mi fawaka, ben je tevreden met dat broer? Natuurlijk zijn we niet helemaal tevreden, maar van man, goede mogelijkheden, poka zo, dan een pis grono, mamam goeno de ascetic ba. En Bouterse, die ons doen ze ja grondafra, gewoon een houten tafel. Is je volgens doen dat je een groep? Is je een pen? Nee. Is je een papier? Nee. Next dat heeft teken? Nee. Gewoon dus doen dat je die wetakatori bouwt dat je per mij prani, je per mij kweki, je zo wat Victoria met dat ja. Dat man doen zo dat bouwt as doen zo. Dus dat verbouwt de nangen zijn ik batok. De media stolek dat je look van media ook iemand keri. Pref media ondersteun jullie activist zeker op. Look van media ook iemand keri. De bouwtse baritaki Marcel. Van president Baka. Ik heb in mind. Dus bouwtse praat zo hè. Marcel. Want bouwta ben tak TikTok. Ik ben bouwta op de man. Te bouwta tak. Hey, isa batorete. Dan mato tak ja. Kogi resmatori. Dan mo kogi atori. Dan bouwta tak wakti. Atori is mino gizrefi. Mo karwata ma. Hey, you kogi atori. Al die mannen zijn getraind. Ze weten wat ze moeten vertellen. Dat na politiek is ranang. Ineens aan mij sabatori. Oh ja, bas, mi sabatori. Dan mij longkong. Dan mo verteriatori. Hey, is een bekend politiek spelletje. Toch de Marcel. De amateur man taki. Ik heb in mind. Na Marcel. Ik heb in mind 50 hectare te Pique Poika. Dat waren zijn woorden. Ik heb in mind die 50 hectare te Pique Poika. En die René Kompers, toch die René Kompers van Star News, heeft niet geaarzeld, niks geverifieerd, geen vragen gesteld en die man heeft gelijk gepubliceerd. Dus Vos Udoro foto. Fosudoro foto dat Star News schreef ik ba dat de Wakamangs krijgen 50 hectare grond te Pique Poika. Terwijl Boutas don Bouta dat ik heb in mind 50 hectare te Pique Poika. Lek van met takenja precies zo Bouta dat als don zo natafra als don zo ataki ik heb in mind die 50 hectare te Pique Poika. Direct René Kompers schreef Star News bericht ka foto. Fos mi door een foto. Hoe je badak sa ook is 50 hectare. Bouta chisunu. Bouta zo. Niks van waar mensen. En daarna kreeg je dan ja man, digitaal, de man klaar nu. En me geven toe, want mi be groen en dat toch, mi bereken, mi nesaba spelletje. Sabi toch, mi na gewoon, mi be doe mi uitspraak, de man cham go poti wan situatie, sa mi ne be sabi de onbekend na mi. Isabi toch, dus, na eenmaal de man pop in een situatie dat hij de tackle bige tek mi, dan tak no, mi ne man gewoon een stekker disi, dus dan man go luku fa adu contact me kisa stekker disi, en baka dat mi wan sabi fa de man de bezig, daarom mek mi kosap ala de man o. Isabi toch, dus daar man bige blaka mi fesie na 50 hectare. Dat lembo bige pompen nou a 50 hectare. De man VAP be boos want de be kan een banko dus of me broeia sani. Bige pompen ook toe. Allemaal bige pompen. Maar sa u vergeti. En daarom mi lop karnente met taking. Aneti a day. Fos a tweede day sami go protesteer. Baka die lembo beklat mi zwart tapa a media. Dat suma iden bel me. Suma iden bel me.
Mine sap fadu fen mi nummer maar abel mi. Ne voor die me protesteer. Su ina yer jugu suma idek bel mi tak awan mi tangami so faya. Chandrika Persat Santoki. Klop. Chandrika Persat Santoki op bel mi nou ina yer jugu disi. Huidige president van de Republiek Suriname. Chandrika Persat Santoki, nu kan je redenen vinden. Als ik voor je jok, dan kan je redenen vinden dat je kan go pay op go. Want alles aan vina wet en recht. Je weet niet eens wat wet en recht is. Oké. Dat Chane bel me. Tak mim gwa fea peekebouw wat awan tak nangami. Ik dacht, wauw. En hij was voorzitter. Arkino. Dan mogen dape. Maar als me met wie kom je? Met ik loop altijd alleen. Ik sterf alleen. Ik strijd alleen, niet alleen. Jere ai echte fighter. Kom met me dan go met hangen dape. Suma beti take soya a Satan. Dam go met hangen Satan. A boy Satan dape na. Ano bede wa Satan ete abe da boy Satan. Di Satan dede en trompa. Dam go olifant go met hangen chan dape. Das don dape wan camera. Maar sadeno sabi. Lek vadeng e film mi in a ondergrond. Net zo mi ook toe e tek de op in a ondergrond. Lek van de geavanceerd. Zo mi ook toe de geavanceerd in a olo. Daarom ook kan de verhalen vinden. Ja, je bent Surinaamse staatsburger. Je hebt rechten. Je hebt democratisch recht. Niemand kan je democratisch recht komen. Je hebt recht op vrije meningsuiting. Je hebt dit. Al die dingen die nu worden bestraft, heeft deze kill ons geleerd. Maisha was ook geweest, ik weet het Maisha, je hebt het nooit gezegd, ik weet het. Maisha, je bent ook geweest toch bij Chan? Daar, heeft me gezegd, je was als eerst daar. Voor mij tegen 10 uur, 11 uur waren jullie daar, jij en Curtis volgens mij. En dan was ik daarna, ik heb mina groeba man. Dus ik heb al die dingen gehoord. Want ze hebben ons allemaal opgenomen. Dus dan moet je leggen uit afini fatori. Faadu kong, taki bon voor sma bige mek wan beeld voor me. Dat me tek money onder de grond. Dat bouwta disi, bouwta gim 50 hectare, bouwta gim zo. Mensen niks van waar. En na atibron sami abi, na omdat na NDP bezit afval gimi, tak zogenaamd mi be post. Maar die bouta barding, dat de mano godoro nanga a dossier moro, want abe swaki anobo leuk, om het anodak mi be post van verkeerd sani. Nooit mi no be post, na no me post. Same post. Dat hem sabi tu. Toch? Nooit mi be post ete fosaten dati. No me post. Plus me kies post. Dat die de NDP'ers mopo aan de macht. Dat dossier dat die thans doen dat pena narco. Hier toch? Wat dossier de man bij me op na ATM 17, de man me op de Kasansa 2014. Toch 17 Asansa 2014. Dan nou die Chankong nou pas 2021 volgens de man op een dossier voor 14. Mim leg je uit vader je sap direct zijn en ik me wrakt op de maf NDP. Baka die bouwta soort de man taka boy na mi boy, de man begin pour bepaalde sani. Nooit ete miere om af NDP ko op een mofo, tak asan 50 hectare no betru. Nooit meer one day lembo kong, dat kon trekken terug bepaalde sansa tak over me, want hij heeft ook volgers. Nooit one day meer Marcel Oosburg kon echt naar de waarheid, naar Dorosee tak van weet je wat, attendat naar politiek, zo politieke pre, daarom ik Pique bekis aan NDC. Nooit want de man dat kon doen asanati, daarom ik me boostap NDP ete. Omdat a heer verhaal voor broko baka, ano sademan junu. En a feit taki ube shimina strati, tegen a regering Bouterse adin. Ano gewoon jompo kong. Met tegu baka. De NDP'er die no ben sabi. De Boutes die no ben sabi. De stiekem NDP man die no ben sabi. De verraders voor NDP die no ben sabi.
Tebe shimi tapaplein, mi knap zei meisje neus. Tembari, ik praat namens de ontevreden NDP'ers. Het was een opdracht van Desiree Delano Bouterse. Nogmaals, het was een opdracht van Desiree Delano Bouterse. Te dotsen bedoan sani. Da bouta aben smasa e belmi. Dag, hey. Sakagi dotsen gimi. Hey, da pe ena of pabede. Te wan minister sakande bouta be bari of so da mane ba arki. Na mi de me juka sanko da mi e sakaga minister dati. Dus mi nooit no fit against bouta. Unu no sap aspel. Sa emi tu tide na dei, zijn de mi op een voorsprong. Zijn de mi op een voorsprong. Na omdat de Sandis bouta beleg mi uit bij mij tegu ome lezi 13,5 uur. 7 april 2017. 13,5 uur minanga kelsdong. Dat want ik ben erop voorbereid. En aman taking, je moest man taking gewoon taki. Ik praat namens, ik ben een ontevreden NDP'er. Aman taking, je moet het vasthouden dat je ontevreden NDP'er bent. Zodat de NDP'ers het snappen dat er kinderen van hun daar zijn in de menigte. Onbekende en bekende kinderen zijn daar. Want ze zeggen dat je geen NDP'er bent, omdat je geen lidmaatschap hebt. Maar niet alle NDP'ers hebben een lidmaatschap gehad. Dus ik stond daar in opdracht van niemand anders dan Desiree Delano Bouterse. Dus dat is de NDP'er die no besabi. Nooit ete one day mi vet tegen beleid. Mi doe mi zeg je. Dat bakanata kelte mi dat serikesa. Pref politiek misbruik je naar meisje. Dat me omarm je. Dat je de onder me vrij. Maar dat te de jongen. Dat je bonkwaan bomji ding. Daarom mek isi solees me beklagen. Dat bepaalde ministers. Dat refete me dat ja dat tranga je zijn arki. Isap dat bete guno of de kadermeeting toch milibugi Pique. Dat u verstanden we maar opotak daarna mij tegen me. Hij had heel wat kunnen voor jullie. Dus NDP kon nog steeds aan de macht zitten. Unobaf deen anu voor de dibridisi. Boom voor sani temi beko tegunu. Akelbe wan tegunu. Nooit mi verdien wan monif NDP. Nooit NDP bij voor mitaki. Nooit mi van dem sabi batak not mino abif NDP. Maar bigi rock of NDP na mi bendu. Sor mi wan NDP'er, zij karesref NDP'er, want ik ben geen NDP'er, ik ben Bautist. Nu ben ik nationalist. Maar Bautist viri etang. Karwan NDP'er gimi. Of karwan Bautist gimi san dalibi san nyande ontbering namens NDP of gi NDP moro lek mi. San no aplet maskapkaart. Karwa NDP'er sa tackle mit so furu na walet maskapkaart sa tackle miti lek mi sa efkis slag en hoorslag gewoon gi NDP. Terwijl mi aan een NDP'er. Mi aan een NDP'er. Mi nou een revolutionair. En omdat mi nou een revolutionair, mek na baka leider van revolutie. En if een leider van revolutie, na leider voor een politiek partij, dan mi kan luku sana partij ideologie, if mi knap nem baka of niet. Faru Babel, faf adridu sundala. Iwa yera tori fa adridu sundala. A tori fa adridu sundala. Amata uteja fu de waarheid toch. Dan met takender de mij sap direct. To bere bouta be gimwa money. Ome money ano true. Mi nangambaisha neus. De in a protestactie in a drukte. Da in a jugu jugu. Da mi wan saka fu ap pick-up. Da terwijl me saka. Da mi grati, da mi nak mi bal na een randje van pick-up. Maar die mi nak mi bal na een randje van pick-up. Fa idee na faya, da mi no vier nek zette. Mi de gewoon in a drukte de gewoon, maar op een gegeven moment mi knap rustig. Da mi grab meisje, da me tijd dat serikessa. Mogos de na wagi, want ik voel me een beetje draaierig.
Asombe faya tu. Ma mino sap ete tak mi her in buruku jaso denanga burudu. Madame soro am de tramang. Wa Hindustani boy be de amat jump bakala be jump tap de truck ook toe de laatste tijden. Tot damat da me sora man dat de man chamigos do ina wagi. Dat de man cham go na wan locatie, dat van locatie dat die dat mi doro tena asset. Asset dape desmataki mino man gweso. Omdat nou een biggie risico. Dan mi tek mi telefoon. Dan eerst smasan bel naar Maisha neus. Omdat bouta betemi e hoor rekening na minanga Maisha neus. Omdat unu na de tunyuwang de trouwang na politieke misbruik ding. De masai misbruik ding wan kong fuko vernietigen kondre en lukuti de na dei na dat tipsa werkelijk. De massa mek misbruik voeding ko aan de macht. De massa mek misbruik voor de vakbondsleider. De massa mek misbruik voor Vallis. De massa mek misbruik voor Berenstein. De massa mek misbruik voor Sunder. De massa mek... Usap tak mi loop karneng, dat is no moeilijk mee. Tot dat mi bel Maisha neus. Dan tegi Maisha neus van Maisha. U mag er ook taggen. Tag er. Want heeft me jokudem kotaki. Dan bel Maisha neus. Baka die de tori bige panya 50 hectare. Om een soort sani. Toch met dat mo kon. Want misap dat de san not maar dan bel Maisha neus. Dan met Maisha. Weet je wat? Ik lig in het ziekenhuis. Sabi toch. Fuck op even man. Oburia. Bades magimi. En power morgen. Ga gewoon door. Zet hem op. Sabi toch. Boep boep. Dat ato so mit dong. Dat is op tak een maand. En dat damino man kon. Want met dat atoso, sito, dan mis je geel eik. Want dat pist den dat idee in de branding, alapjes aan in de branding, alle de programma in de branding in een shimoro toch. Zij jumpo abra gotro goluku vast mij pina, zij jumpo go alla zij goluku zij sangades maar de probleem. In heb dus in de branding moro toch, omdat de mandat naar de man, die aan de mag NPS toch, Apenti, ABC, alle de mandat naar vergering, dus de man no, komoro. Is dat toch? Bam bam. Dan meer van gil eke actie, Maisha neustaki. We hebben Pique niet gezien. Dan Maisha etegi gil ek. Nee, we hebben Pique vandaag nog niet gezien. Hoe kan je me zien als ik je heb gebeld die avond en je hebt gezegd van ik moet geopereerd worden, want ik asan met de atos. Dan van je machine. Dan moet jij voor me verdedigen daar. Van nee, inderdaad, hij gaat vandaag niet komen omdat hij voor medische onderzoek in het ziekenhuis ligt. Dat had jij dat moeten doen. Maar nee, dat schrijft jou aan fire kon. Dus maar dat ai aan okong, omdat ik kies 50 hectare, ik kies money, waardoor atori bige panya. Nooit meer want de man is kogo hara tori recht. En als sem tori sa man bij haar kon, dat ik mi be posko tori tan don dape. Di chan kong, na de saka disi. Dat man go luku heeft me absani natuurlijk. Te yuna critici, yuna activist, de mij kan demo begin go lukutori fi, electingen die soro kon tapu, welke feiten heeft hij, ja, boetes open, dat open, ze gaan alles zoeken en ze hebben niks gevonden, dat de go tuka, na een afromu dossier, sa NDP liep na baka. Dat de go onderzoek, if asane klopt. Lik de loonkrab en tak, hey, we hebben wat van Pique gevonden, dat je nog vergeten, a deze minanga pati, van omere en masker, van mijsneng, van jonkie neng zei taki namens abop noonde a jonkie. Want jonkie da abop noonde man abe hoor een soort kermis dap in a pond. A jonkie, van jonkie neng. Pets gayadin. Da adei die we takanga pets gayadin in a like da pets gayadin tegi pati tak pati manospang. Do tek sibra no Pique hè. Ano fusay denki here do tekeng. Want abe kisatorik ba taki de man fenwan dossier de man breiti. Tak hey u fenwan san fusibra no Pique. A por dossier tak mi posko na dat de mango teki. Ano tingi pets, junkie pets. Tok, da dossier dat de mango do kone da bodeshi de mare ko tek mi te jaso. RBT mede teka dotroko pota de tapu. En ataroko ook tu no de mikis de papierak ba ook tu. Unusef teken nou tapu bakana RBT mede na we prelanga anuga beleid. Udepi. Wo tek ites mau te chunu. Sano teku onderweg toe. No sabi.
Utans prea spelletje dat RBT midden. Want de saptak de man, RBT Paramaribo toch. RBT Paramaribo heeft betere dingen te doen. RBT Paramaribo is niet politiek ingesteld. Dus daarna RBT midden de mij gebruikt. Omdat dat bij de meeste man de Sagerstjan nee gebruikt de verstand. Dat mi afet samen veti na die ding ook toe. Dat de man zijn RBT midden kotek mi jaso. Dat mi post 150 milliliter. Dat do kotek mi jaso atori langa. Dat de accident want dat de kotek mi jaso mensen sabate dat het asatraneti. Abede Janiwa, hey! Kodre! Tida 27. Tida omeni. 28. Nevo. Is de neti Satra 27 januari. Abede wan Satra neti toe. 27 januari. Dat de kotek mija. De accident alamala inspecteur Tilu. A Hindustani boy sabe wakti mif naka papira. Na ratipal. At a gouden trio sabe seti fu nak mi wan bal. Fu go srotomi. A sataneti dati ye brip play ne brip true. Da me doro narco. Da fesie me pot mi futu in narco gebouw. Da stroom valuit. U vergiti. Inspectilu i vergiti tak na nga telefoon. Ibe sukuf skrif mineng. Dat fire vallen uit. Usabete a sataneti dat type fire vallen uit. In een herkondre. Dat Hindustani boy. Sabem naka papira gimi sabote in combinatie. Gomitanga tilugo gomitanga Pique. Anga RC Munde Mating. Dat gewoon die onzichtbare hand. Dat bastera complot dat die. Dat de no kisa kans naka papira moro. Dat de srotomi gewoon. Dat Mating ving. Dat inspecteur Pokornikong. En die inspecteur Pokornikong, dan natuurlijk een heetratim. Dus dan een heetratim dat tekatori over een poordossier. Dat den wroko godoro na een poordossier. Dus mikodoro rechter na een mano rechter, mikodoro mevrouw Astrid Niamat na een poordossier. Dat mek na een poor antwoord met je ook toe. Dus een poordossier is na NDP bezetting. De mano wesen puru de malibeng. Da fea pay godoro nangeng. Mami besaba heer dossier ba. Om mina nga papa besdong. So le historie gitak da ay. Want de man beset een soort val gi mam stop afval. Sma blokke. As ma say pot de gear fraga jaso ki abob. De laste abob fraga jami man. No spangas man. Misap tak fos mik mo po ita life. Moshi strana man. Afer de vraag de kleur voor abob jazo. No spang. Uno vergit tak na abob minister no de pot de malek jackhouse elolambaka. Hala. Uno vergit tak na Canada moxie na zogenaamde abob minister terwijl na gichane Euroko. Uno vergit dus abob mensen, de mensen van de abob. Tide u mag bong de laatste keer. Fraga sawab dape ete. Tide mag bong de laatste keer hartjes vie. Bong den ja vriend den kong. Ik kan vermoor sanga den. Wat na de laatste wan ja. En adridu sundalatori zei betaki pamino kongo te dape. Na bouterse. Besen karmi. Omdat mine boantwa operatie ja. Bibo gwena Aruba. Bouterse sen karmi. Fu amambo gim fevi du sundala. Ama sen karmi. Mi gona osonamang. Mino gona kabinet. Amalanga $3,000 die kennet sloten. Kennet sloten koiri komitanga mi. Atemi luka $3,000 is een financiële injectie van de president. Je moet nog 2 krijgen. Als je op Aruba bent, maak contact en dan krijg je de rest. If mi kisa de rest of mino kisa de rest. Dat na gadanga grow wansabi. Ja, maar mino kisa de rest. Dat sap direct van $3,000 dati. En dan mankeri dati mi kisi terwijl we koop tegen het beleid. Dat terwijl amasa we koop, dan man dat ik die money voor go luko misani. Mensen, ik heb niks tegen de NDP, maar ik heb wel nog steeds mijn woede voor een aantal NDP'ers die ervoor hebben gezorgd dat tidena dei sma eshimi ete lekwa man say tek money politiek en be one money politiek mensen tidede ano jambos don boy. Na schijn iwanshi.
Hoe denk me e wango fara ayo? Hoe denk me wango lona water scooter tap water? No, de kick voor me na jag e wakti me go Miami. De kick voor me na private jet parkera Sandra e wakti me go uit dat Curaçao. Dat ja. Dat na de kick voor me. Dus dat na money me wani me verdenkbaar. Dus mensen zouden sweet net die gomoro vara. Maar ken het ook zien? DNV, politieagenten die zich ook debiet maken aan het vertrappen van onze wetten, vooral ons democratisch recht. Ik heb die informatie al, ik weet dat jullie gaan komen. Wanneer weet ik niet, maar sowieso weet ik dat het van de week moet gebeuren. Ik denk, ik kom de tak next. Maar geloof me, lek van we treffen voorbereiding, me ook toetreft mijn voorbereiding. Ik ben op alles voorbereid. Eén ding, ik ben internationaal erop voorbereid. Obrendo Huiswoud, ja leti, als ik zie hem ja bete. Look even more dat pere Obrendo, bon kwa to hartjette. Zij sapa, ik ga dat? Ja man, lobby. Toch, mensen, wat doen laatste hartjette, het doet ze niet maar. Mensen, hoe tek me in lobby. Dit is Sibrano Pique, die stem uit onverwacht Bose Kondre, a Koronboy, sa geboren in het district para. Dus kom maar, misaptak we kom, ote we kom mino sabi, am saptak de biggest of me, de broko de waktunu, fu konteki, so wan konteki. Lenny Pique, alles goed. Mensen, usawan sweet day gomoro fara. Big up alla de ben af middape naar buitenland. Big up alla de man af middape Bergi. Fransman, Holland, Qatar, Karkong. Obrendo is van mijn bari. Obrendo Huiswoud. Je bent gewaarschuwd. Ja? Dus nogmaals, ik heb niks tegen de NDP. Maar mede dankzij een paar NDP'ers heb ik vandaag een etiket. Sana gado wang kayep mi. Pura etiket dat tap mi fesie. Omdat de man nooit nog kon eerlijk. Want mi beka jep ding ook toe hè. Maar de libaf a kwasi gimi. Pe mi beka jep ding maar. Mi no ma jep ding wana den stref sukuf harmi saka. Terwijl ef den kon. De lusa tei. Dan mi na den samen dat we gwe. Maar tot nu toe. En de pay mi atibron out tapete. Maar ik heb niks tegen jullie. Voor mij. De enige echte volkspartij is de NDP, mag gezegd worden. En de NDP zal ook lang leven. Soso lobby. Wansa nonom vergiti. Suriname eerst. Ja, dus NDP'ers, succes. Abapers, gecondoleerd. VAP, gecondoleerd. NPS. Misile ki wam chiblo dete want to yorka kostem uka fenwan sani ja zabi want to bigis ma dete sadalibi de rest is zabi dok. Maar goed mensen usawa sweet day uliba fraga na baka en dan mi ese nu gena nga falek sweet poko ja zo mensen, usawa sweet day, dit was het. Ja, Sibrano Pique, die stem uit onverwacht Bose Kondre. Lobby.